Goedemorgen gemeente, van harte welkom in deze dienst. De bloemen uit de kerk gaan als bemoediging en groet van de gemeente naar Gerben en Boukje Zijlstra. De heilige doop is aangevraagd door Jelmer en Anneke Reitsma Gilliam voor hun dochter Evelien. Ook zullen ze in deze dienst belijdenis doen van hun geloof. Dit alles zal plaatsvinden op zondag 26 september. De collecten zijn bij de uitgang en de eerste is bestemd voor de diaconie en de tweede is bestemd voor de kerk. De organist is Jan Mulder, lector ben ik zelf en de voorganger is dominee de heer Christian Boers uit Terwolde. Ons intochtlied is Psalm 86, vers 1, 2 en 4. En we zingen dit indien mogelijk staande. Dan wensen we u een gezegende dienst.
wij een moment stil voor het aangezicht van God. Onze hulp is in de naam van de Heer, die hemel en aarde gemaakt heeft. Die trouw houdt in eeuwigheid en niet loslaat wat zijn hand begon. Eeuwige God, iedere dienst weer openen wij met deze woorden. Woorden van bemoediging. U die alles maakte, de zon, de maan, de sterren, de aarde, de hemel. En dan ook nog dat u dat werk nooit zal laten varen. Dat u trouw houdt in eeuwigheid. God, open gij ons luisterend, horend, proevend verstaan. Want gij zijt nooit te ver om ons te horen. Wees als een licht hier in ons midden en maak ons aanstekelijk met dat licht, uw licht, voor alle mensen. Amen. Fijn om weer onder u te zijn, lieve gemeente. Met een kabinet wat maar niet geformeerd wil worden. Met een virus dat misschien nog wel van alles in petto heeft, of niet. Met een weekend waarin de afschuwelijke gebeurtenissen van 20 jaar geleden op 11 september herleven, krijgen geschiedenis en toekomst een eigen lading. Bijna alsof er twee losse onderdelen van het leven zijn. Dat wat was en dat wat komen gaat. En ik koos ervoor vandaag echte geschiedenis te laten klinken uit het boek Richteren, via de woorden van Deborah in haar lied. En daarnaast een evangelielezing uit Marcus, die gaat over de wijze waarop Jezus spreekt over de toekomst. En samen moeten die lezingen ons als gelovigen van allerlei aard helpen om te kijken hoe wij geschiedenis en toekomst kunnen verbinden. Of zelfs moeten verbinden om recht te doen aan Gods heil. Roepen wij de Heer aan om ontferming voor de nood van de wereld. Want zijn barmhartigheid heeft geen einde. Laten wij bidden. Heer, zie wat mensen aandoen. Zie wat mensen moeten ondergaan, de stervelingen van de wereld. Omwille van allen voor wie de nood zo hoog is, het verdriet ondraaglijk, het gemis onuitsprekelijk, Kyrie eleison. Christus, hoor de schreeuw om recht en de reikhalzende zucht naar liefde. Hoor naar de wereld. Verhaast de dag dat de vrede binnen handbereik is. Omwille van hen die om erbarmen roepen, Christe eleison. Heer, zie hoezeer de mensen u hebben genegeerd en nog altijd negeren. Hoezeer de mensheid u kwijt dreigt te raken. De aarde wankelt. Omwille van uw belofte en trouw over heel het bestaan, Kyrie eleison. Amen. Ere zij God in de hoge,
vrede op aarde voor de mensen van zijn welbehagen. Wij zingen ons loflied, lied 305. Lied 305. Voordat wij de schriften openen, spreken wij ons zondagsgebed uit. Laten we bidden. Laat dit een uur zijn, God, waarin ons hart en ons hoofd zich overgeeft aan U. Overgeven in wie wij zijn en wat wij doen. Laat dit een uur zijn waarin wij ons richten op U, zodat wij onszelf hervinden en onze weg weten. Ja, laat het een uur zijn dat ons hart opvrolijkt, ons hoofd verheldert en onze gedachten bevrijdt van waar wij onszelf mee pijnigen. Hoor ons bidden en zingen en samen zijn. Amen. Wij gaan luisteren naar de schrift. Hoort dan nu naar het woord van de Heer uit het Oude Testament, uit het boek Rechters, hoofdstuk 5, de versen 1 tot en met 18. Die dag zongen Deborah en Barak, de zoon van Abinoam, dit lied. Loof de Heer, omdat Israël zijn bazen haren dreigend loswierp. Loof de Heer, omdat Israël zich meldde voor de strijd. Koningen en vorsten, luister en hoor. Hoor toe hoe ik de Heer bezing. Een lied zing voor de Heer, de God van Israël. Heer, de aarde beefde toen u voorschreed vanuit Seir. Toen u optrok vanuit Edom, stortte water uit de hemel en de wolken neer. Voor de heerser van de Sinai wankelden de bergen. Voor u, Heer, u,
de God van Israël. Onder Samgar, de zoon van Anat, in de tijd van Jaël, begaf geen karavaan zich nog op weg. Wie toch op reis moest, nam de kronkelpaden. Aanvoerders ontbraken. Het land kende geen leiding, totdat jij, Deborah, kwam en Israël tot leidsvrouw werd. Verkoos men andere goden, dan stond de vijand voor de poorten. Ons leger telde 40.000 man, maar van schild of speer geen spoor. Loof de Heer. Ik dank hen die niet aarzelden de strijders aan te voeren. Reizigers, gezeten op gezadelde ezelinnen, en ook jullie die te voet moeten gaan. Overstem met je verhalen het geklets bij de bronnen. En laat ieder bij het drinken zingen van de Heer die overwon, van de overwinning door zijn aanvoerders voor Israël behaald. Daar trok het volk van de Heer ten strijde, voorwaarts vanuit de steden. Ga voorop, Deborah, voor ons aan en zing een lied. Vuur ons aan en zing een lied. Barak, val aan, grijp de vijand, jij zoon van Abinoam. Daar trokken toen de ware aanvoerders ten strijde. Het volk van de Heer trok met zijn helden op. Uit Ephraim kwamen zij die in Amalek wonen en voegden zich bij jou en zijn verwanten, Benjamin. Uit Machir kwamen aanvoerders, uit Zebulon de leiders van het leger. Uit Issachar sloten de vorsten zich bij Deborah aan. Na Issachar kwam Barak. Hij ging het volk voor in de vlakte. Maar de stam Ruben bleef steeds maar overleggen. Wat hield je bij je schaapskooi en het fluitspel van je herders? Ruben bleef maar overleggen. Gilead kwam de Jordaan niet over, dan bleef bij zijn schapen. Asar bleef aan zee en verliet zijn haven niet. Maar Zebulon en Naphtali waagden hun leven op de heuvels. We zingen nu Psalm 85, vers 1, 3 en 4.
Hoor dan nu naar het woord van de Heer uit het Nieuwe Testament, uit het boek Marcus, hoofdstuk 13, de versen 28 tot 37. Leer van de vijgenboom deze les. Zo gauw zijn takken uitlopen en in blad schieten, weet je dat de zomer in aantocht is. Zo moeten jullie ook weten, wanneer je die dingen ziet gebeuren, dat het einde nabij is. Ik verzeker jullie, deze generatie zal zeker nog niet verdwenen zijn, wanneer al die dingen gebeuren. Hemel en aarde zullen verdwijnen, maar mijn woorden zullen nooit verdwijnen. Niemand weet wanneer die dag of dat moment zal aanbreken. De engelen in de hemel niet en de Zoon niet, alleen de Vader. Pas op, wees waakzaam, want jullie weten niet wanneer die tijd zal komen. Het is als met een man die op reis ging. Hij verliet zijn huis en droeg het beheer over aan zijn dienaren, die elk een nieuwe eigen taak kregen, en de deurwachter gaf hij opdracht om de wacht te houden. Wees dus waakzaam, want jullie weten niet wanneer de Heer des huizes komt, 's avonds of midden in de nacht, of bij het eerste hanengekraai of 's morgens vroeg. Laat hij jullie niet slapend aantreffen wanneer hij plotseling komt. Wat ik tegen jullie zeg, zeg ik tegen iedereen. Wees waakzaam. We zingen het lied 751, vers 1, 2 en 5. Gemeente van de Heer Jezus Christus. Honingbij betekent haar naam. Deborah. We hoorden haar lied uit het 5e hoofdstuk van Rechters. Gedeeltelijk overigens, want het lied gaat nog even zoveel versen verder. Honingbij, zij die steken uitdeelt aan de vijand. Maar ook zij die honing verzamelt als voedsel voor het volk. Voor dat
kleine volkje Israël dat krampachtig stand wil houden tussen al die andere volken. Het is immers het land van melk en honing dat aan het volk beloofd was. En wie een beetje thuis is in de Hebreeuwse taalsymboliek weet dat honing ook staat voor de Torah. Het staat voor de rijkdom, het goede dat het leven te bieden heeft. Honing als beloofde toekomst. En als het volk die toekomst niet vindt, dan moet er een rechter, een richter, een stuurder zou je kunnen zeggen, die moet dat dan maar doen voor het volk. In dit geval Deborah. Deborah, profetes en rechter tegelijk. Ze is de enige. Ze is het enige van de rechters waarvan ook daadwerkelijk wordt verteld dat ze rechtsprekend was. Onder de palmboom tussen Rama en Bethel. Nou ja, en dan weet de goede verstaander meteen, dat is gelegen het gebergte van Ephraim, woongebied van een van de 12 stammen waar zij ook bij hoort. Niet zo ver van de stam van Benjamin. U merkt het al, u krijgt een beetje vaderlandsgeschiedenis van Israël. We noteren 1200 jaar voor Christus, overgangstijd. Nadat het volk gezamenlijk was uitgetrokken uit het land van de slavernij. Maar ach, ja, de stammen zijn verbonden door hun geloof en door hun geschiedenis, maar meer ook niet. Trouw aan die ene God betekent nu zoveel als trouw aan dat stukje grond waar jij terecht bent gekomen als stam. Geen Verenigde Naties dus. Meer zoals het versnipperde Europa zoals het nu is, zou je kunnen zeggen. En dan blijkt het lastig om stand te houden tegen de druk van al die vijandige omliggende landen en volken. Zij zijn zoveel beter uitgerust met wapens dan de overwegend uit boeren bestaande Israëlitische stammen. Nou, welk gebied was ooit aan welke stam toebedeeld? Nou, dat was ook ooit door het lot beslist. Stam van Ruben aan de oostzijde van de Jordaan. Voor u die kant natuurlijk. Die van Gad ook trouwens. En dan die van Benjamin in het centrum. En aan de westkant van de Jordaan die van Dan en van Ephraim. Die verspreiding van die stammen mag dan misschien lijken dat het ooit zo eendrachtige volk zich ferm gesetteld had in dat land Kanaan, maar niets was minder waar. Die verspreiding was eerder een teken van zwakte dan van kracht, dan van sterkte. En keer op keer worden die stammen aangevallen door die omringende volken. Ze blijven Israël maar steeds op de proef stellen, met name vanuit dat Oostland, die Moabieten, Ammonieten, Midianieten, en vanuit het zuiden de Filistijnen. Er is geen houden aan voor Israël. En zolang al die volken niet echt permanent verdreven zijn, zoals eigenlijk de opdracht luidde toen ze het land Kanaan ingingen, dan blijft dat een probleem. En ja, die tweede generatie Israëlieten, zou je kunnen zeggen, die laten het ook letterlijk er mooi bij zitten. Nou, en dan begint die periode van de rechters, van de richteren. En die zal zo'n 200 jaar duren voordat de eerste koning komt, Saul. En die rechters, er worden er uiteindelijk 12 genoemd in het boek, dat waren eigenlijk allemaal vooral plaatselijke heersers die nauwelijks over de grenzen van hun eigen stam keken. Maar stuk voor stuk geen lievertjes. Ze waren ook al helemaal niet gevrijwaard van onbesproken gedrag. Tegendeel. Je zou kunnen zeggen, zelden voert de Bijbel zo'n bedenkelijk rijtje mannen en vrouwen op als het gaat om die rechters.
Het zijn eigenlijk allemaal personen die op het scherpst van de snede opereren. En dat is misschien ook wel de bedoeling geweest van de schrijvers. Die donkere tijden waarin die stammen leven, doet aan niets denken. Dat beloofde, bevrijde land, zoals het door het Exodusvolk voorgespiegeld was, in niets. Althans, zo stel ik mij voor, in niets, zoals God, de God van Israël, zich dat voor ogen had. En dan krijg je ook dat refrein in dat boek Rechteren, wat keer op keer klinkt. En de Israëlieten deden wat slecht was in de ogen van de Heer. Keer op keer. En zo is het ditmaal weer die volgende vijand die een aanval doet op een stuk grondgebied. Er staat zelfs dat God zich bedient van die vijand en Israël aan hem uitlevert. Om even zo'n tussendoorzinnetje. De God van Israël heeft het kwaad van de ander nodig om het eigen volk tot bezinning te brengen. Zo lijkt het wel. Koning Jabin is het deze keer met zijn legeraanvoerder Sisera. En de strijd en alles eromheen wordt beschreven in het hoofdstuk voordat wij het lied van Deborah hoorden. En koning Jabin heeft een legeraanvoerder, dus dan Deborah ook een, Barak. En ze is er gezegend mee, met die Barak, en dat betekent zijn naam ook. En samen weten zij met behulp van een aantal samengeroepen stammen de vijand te overwinnen. Voor dat moment, in ieder geval. Ik vond dat ik u deze wat geschiedkundige uitleg niet moest onthouden om verder te kunnen kijken naar de tekst van vandaag. Dan gaan we de woorden ook misverstaan. Deborah maakt van de strijd, van de laatste strijd, een lied. En ze zingt het bijna als een duet samen met Barak. Nou, het is best wonderlijk dat dit lied nooit de populariteit heeft gekregen die andere liederen en gezangen uit de Bijbel wel ten deel viel. Ik heb nog eens even verschillende liedbundels erop nagevlooid. En zelfs in Eva's lied, dus een bundel met overwegend liederen van vrouwen, zelfs daarin staat niet dit lied van Deborah. En het staat ook niet in het nieuwe liedboek, waaruit we nu al 8 jaar zingen. En aan ons de vraag dus wat het lied ons dan wel teweeg kan brengen. Met ons, in ons. De antwoordpsalm bij deze oud-testamentische lezing vandaag was psalm 85, die hebben we gezongen. En liturgisch gezien zou je kunnen zeggen dat die psalm dient als een spiegel van de lezing. De psalm is een verwachtingspsalm bij uitstek. Een psalm die de breuklijn markeert tussen wat was en wat komen gaat. De psalm laat een prachtige symbiose zien van alle tijden die in ieder mensenleven is, alle tijden die in het mensenleven zijn, het levensverhaal en de levensverwachting. Tijden zijn overkoepelend, verbindend, niet los verkrijgbaar. We zien dat ook in het evangelie van Marcus terug. In enkele versen voor dat stuk dat wij lazen wordt gesproken over de dagen van verschrikking. Nou, dat lijkt op het Oude Testament. Maar net zo gemakkelijk horen we even later de komst van de mensenzoon waarop gewacht wordt en die verwacht mag worden. Wachten en verwachten zijn de 2 pijlers van het leven, zou je kunnen zeggen. Het visioen wat wij mogen verwachten heeft zijn grond in het wachten. Nou is dat laatste zeker niet de aard van de mens en van de mensheid.
Wachten staat zo'n beetje gelijk als afwachten. Aan niets doen. En dat is toch niet wat de wereld wil. Sterker nog, de overactiviteit van alles en iedereen in onze tijd maakt dat wachten bijna een zwaktebod is. Toen met name die eerste en die tweede periode van de corona aan de orde waren en eigenlijk het hele leven stillegde, kwam er eigenlijk een besef dat het bestaan zich altijd wel in een heel hoog tempo afspeelt. En in een gedwongen wachtstand gezet worden toen, werd door velen bijna als een openbaring ervaren. Maar het moet ook weer niet te lang duren, want de wachtstand wordt dan een sluimerstand, slaapstand. Een gelijkenis die Marcus erop loslaat over die man die op reis gaat en de beheer van de taken dan overdraagt aan zijn dienaren, die helpt ons onze tijd te verstaan. De onverwachtheid van de komst van de Heer des huizes moet maken dat de dienaren te alle tijden waakzaam zijn. Wees waakzaam. Met die bijna ultieme vraag die dan gesteld wordt aan ons. Hoeveel verwachten wij het onverwachte? Of hoeveel verwachten wij van het onverwachte? Laten we het Bijbels proberen te antwoorden, die vraag. Christus zegt, God is te vinden in de toekomst die wij verwachten, in en met Hem. En God is te vinden in de geschiedenis die wij en onze voorouders schrijven. En zoals die tot ons komt in het woord. Verbinden wij die twee pijlers niet, dan wordt onze hoop in Christus wederkomst tot een aanmächtig benauwde zaak van wachten in een sluimerstand. Ik heb een collega die uit orthodox gereformeerde hoek komt en hij leeft heel sterk vanuit die zogenaamde parousie-gedachte. Christus zal snel komen. Christus zal wel snel moeten komen, gezien de hopeloze toestand in de wereld. Mooi dat hij daaruit kan leven. Ik maak het nog niet zo mee. Ik spreek er wel openhartig over trouwens. Nee, voor mij riekt zo'n hoop iets te veel naar sluimerstand. Wie zou dat willen? God in ieder geval niet en zijn rechter Deborah ook niet. Want zij begint spontaan te zingen, een lied om God te loven voor zijn trouw. Dat doet ze niet voor zichzelf. Als het ware voor haar eigen verheffing van haar eigen hart of zo. Nee, zij roept de vreemde koningen en vorsten op om te luisteren naar haar lied. Want zo staat er dan zo prachtig in dat lied van Deborah. Het overstemt alles wat er aan geklets en geroddel elders is. Haar lied verbindt geschiedenis en toekomst als een waar profetisch geluid. Haar lied als symbiose van hemel en aarde, van verwachting en onverwachtheid. Er was een monnik, was op weg naar God. Hij moet eerst een hele hoge berg op, om die te bestijgen, omdat God op die hoge berg te vinden zou zijn. En halverwege naar boven ontmoet de monnik een vogel. Hij gaat op
schouder zitten en lift zo mee naar boven. Maar ja, zodra het steeds kouder wordt, krijgt de vogel het koud. Die gaat onder de mantel van de monnik zitten. En ze gaan nog hoger. Hoe kouder de vogel het krijgt, hoe moeilijker het wordt voor die vogel. En hij vraagt dan ook op een gegeven moment aan de monnik om terug te keren. Nou, dat is een moeilijke keuze voor de monnik. Hij verlangt intens naar God. Hij is ook inmiddels wel gehecht geraakt aan de vogel. Ten slotte kiest hij voor de vriendschap met de vogel en daalt weer af van de berg. Beneden in het dal wil hij de vogel weer van zijn schouder afnemen. Tot zijn verwondering is het God zelf die de plaats van de vogel heeft ingenomen. Dat is een mooi voorbeeld van de vraag: hoeveel verwachten wij van het onverwachte? Voor ons als gelovigen, volgelingen van Christus, wil ik er nog dit over zeggen. De taal van het lied van Deborah mag dan vrij strijdlustig klinken, met gewelddadige woorden bijna en zinnen. In de basis is ze niet anders dan het Magnificat. Lofzang van Maria, moeder van Jezus. Ook zij zingt verlangend dat heersers van de troon worden gestoten. Het lot van Israël dat God zich aantrekt. Is dat niet wat ons als kerk en kerken te doen staat? Het lied luid zingen naar alle symbolische vorsten en heersers in deze wereld. Om duidelijk te maken dat Gods land van melk en honing een constante wending, denk weer aan Psalm 85, een constante wending en ommekeer betekent. Kijkend naar de geschiedenis, wetend van het heden. Heden dat waakzaamheid vraagt. Ziende naar waar de verwachting en de verandering ons onverwacht brengt. Dat heeft iets rusteloos in zich, dat klopt. En je zou kunnen zeggen, is het leven al niet rusteloos genoeg? Met al zijn appels en signalen. Maar dan moeten we de waakzaamheid waar Jezus het over heeft niet verwarren met bedrijvigheid. Met steeds maar bezig zijn, met hard werken om tot je bestemming te komen. Jezus' oproep versta ik veel als: weet hebben dat je eigen leven een inhoud heeft dat gerelateerd is aan de zin die er aan gegeven is van oorsprong. Het is het besef van die eigen unieke plaats die jouw leven inneemt. Niemand anders had die plaats kunnen innemen. God geeft jou die plaats. En soms zeg je, nou, ik had mijn plaats graag overgegeven aan een ander. Zo mooi is het allemaal niet geweest. Ik had mijn geschiedenis graag willen missen. Inderdaad. Crisis in een mensenbestaan, verlies van geliefden, van een baan, verlies van je gezondheid. Het is alsof de zon verduisterd wordt, de maan zijn glans verliest en de aarde wankelt. Allemaal woorden die Jezus haarfijn aanvoelt. En je kan niet zomaar zeggen dan, oh, het zal wel ergens toe dienen. Je kan wel zeggen dat het leven bijna niet zonder die verbinding van verleden en verlangen kan. En als we dan voor elkaar krijgen
Om in die zwaarte te zingen, alleen met elkaar, dan wordt de wereld gewekt uit zijn sluimer. Richting dat onverwachte dat komen gaat. Kan de honingbij weer gaan van bloem tot bloem. En onderwijl zingen wij, kom tot ons. De wereld wacht, heiland, kom in onze nacht, licht dat in onze nacht begint. Lof zij God in het hemelrijk, Vader en Zoon en Geest tegelijk, nu en overal en altijd. Nu in eeuwigheid. Het verwachte, onverwachte is begonnen. Amen. We zingen lied 433. Lied 433, de versen 1, 3 en 5. Voor het volgende bericht vraag ik u allen indien mogelijk op te staan.
In de nacht van 3 op 4 september, zaterdagochtend vroeg, is mevrouw Helene Brendel op 90-jarige leeftijd overleden. Ze heeft 22 jaar op de Dobbe nummer 12 gewoond. Ze heeft in die tijd ongeveer 20 jaar ook naast Klaas Veenstra gewoond. En Klaas, hebben we vorige week gehoord, is in Hongarije ziek geworden en die is daar ook overleden. Ik vond dat wel een vreselijke toeval. 2 mensen die jaren naast elkaar hebben gewoond en die er nu allebei niet meer zijn. 2 bijzondere mensen, eigen gereid. Ik heb ook veel gesprekken met Helene gehad. En nu we deze preek hebben gehoord, ik dacht, ja, ik heb ook steeds afwachten. Want de laatste maanden ben ik nooit meer bij haar geweest. En het schrijnt bij mij nou. Ik gooide iedere ochtend de NRC bij haar in de brievenbus. En nu kan ik het helaas niet meer overdoen. Maar in Helene haar woorden te zeggen, meid, ik ben blij dat ik nu ben gaan hemelen. Want ze zag er zo naar uit. Ze heeft 2 jaar lang niks gekund, alleen maar bedlegerig geweest. Ze kon er niet meer uitkomen. Door de thuiszorg altijd goed verzorgd. En ik denk dat ook heel lang voor is. Sorry. Kom tot ons, de wereld wacht, heiland. Kom in onze nacht, licht dat in de nacht begint. Zo zongen wij dat en zo hopen wij dat. En zo bidden wij dat. Eeuwige God, wij danken u voor vandaag, zondag, de eerste dag. Iedere zondag de eerste dag. Waarop u ons begroet met uw woord. En wij u mogen begroeten met zang en gebed. God, wat zijt gij liefdevol naar de wereld toe. Maak dat wij maar iets ervaren en zien van die genade waarmee dat gepaard gaat. U roept ons, u wekt ons, spreekt tot ons. U geeft onze toekomst een nieuw gezicht. Iedere dag mogen wij opnieuw beginnen. U bent er. Ook al wachten wij op u. U bent er, ook al is er te weinig licht in de nacht. We willen voorbeden doen. Voor een aarde in verwarring. Voor een aarde die zo onmachtig blijkt om het goede te doen. Traumatische herinnering van zoveel nabestaanden van de slachtoffers van 11 september. En van de vliegtuigramp met de MH17. Vragen iedere dag om aandacht. Grote vragen reizen waar de mensheid toe in staat blijkt te zijn. Om elkaar zo te vernietigen. Tot op de dag van vandaag zien we zoveel plekken in de wereld waar oorlog, uitbuiting, verkrachting plaatsvinden. Help de mens toch te leven in een wereld die vrede en liefde nastreeft. Help de mens te delen aan wat in overvloed gegeven is. In voedsel en vaccin. Wij roepen u aan om ontferming. God, we willen u bidden voor ieder mens.
Allen liggen verankerd in een geschiedenis, gaan een onzekere toekomst tegemoet. Van jongeren wordt een leven gevraagd van snelheid en prestatie. Zijn we nog voldoende bewust, God, dat wij het niet redden, zonder betrokken te zijn op u en elkaar? Wij roepen u aan om ontferming. We willen bidden voor alle mensen die hier in dit land wonen of woning zoeken. Er wordt wijsheid gevraagd van overheden. Er wordt tolerantie gevraagd van landgenoten. Er wordt compassie gevraagd, voorbij de grens van het vanzelfsprekende. Er is een gezamenlijke opdracht om kleurrijk gestalte te geven aan een goede samenleving. Wij roepen u aan om ontferming. We willen bidden voor onszelf. Ieder van ons wordt vroeg of laat in het duister getrokken, zo lijkt het wel God. Door ziekte, door wanhoop, door verdriet, door onrust in hart en hoofd. Mogen wij je vragen, God, ook al begrijpen wij uw mysterie niet altijd, dat wij opgenomen zijn als kind van u. En dat u zo ieder nabij bent, ieder moment van de dag, ieder moment van de nacht. Wij noemen u vandaag de naam van Helene Brendel, van wie afscheid genomen moest worden. God, dat haar familie, dichtbij of ver, zich getroost weet in uw ontferming. Dat die specifieke plaats die zij hier innam, hier in Arem, soms ook als vreemdeling, als uniek persoon, dat ze herinnerd wordt. Vanuit de goedheid, vanuit de verbondenheid. En God wil de naam van Helene Brendel maken tot de uwe. Verbonden in eeuwigheid. Wil ons zo horen in de stilte van dit uur, als wij het zegen van ons eigen hart openen voor u. En met de kerk der eeuwen en de kerk van de toekomst bidden wij het gebed dat Jezus ons leerde bidden. Onze Vader, die in de hemel zijt. De collectors zijn aan de uitgang. Wij gaan ons slotlied zingen. Lied 870, de versen 1, 3, 4 en 8. Lied 870.
Wat is toch bijzonder dat zoiets mogelijk is bij een mededeling van overlijden, dat je ook gedragen mag zijn door de gemeente zelf en door de zang. Dat u zich gedragen weet door de zegen van God. Straal de liefde uit naar elkaar, naar uzelf. Draag zo de zegen mee voor nu en alle dagen. Mogen de Heer u niet ontbreken. Zijn kracht u zal dragen. Mogen Hij ons allen doen opstaan en voortgaan. Ja, zijn zegen mag jou vervullen. Met louter liefde. Zo zegent Hij u met het licht van zijn ogen. In de naam van de Vader, de Zoon, de Heilige Geest.